Breda Nu. Je weet het meteen. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Popcorner Breda. Vanavond zie je een speciale aflevering van On Stage. In deze aflevering geven we aandacht aan de popronde die volgende week donderdag 16 november plaatsvindt in Breda. Maar ook zie je een aantal bonus tracks van artiesten die je in eerdere uitzendingen van On Stage zag optreden. Maar we gaan nu eerst snel naar Rinse, die al klaar zit met de organisatie van de popronde. Mannen, we zitten hier om te praten over de popronde. Eerst even, wie zijn jullie en wat is een popronde precies? Ik ben Robin, een van de coördinatoren van Popronde Breda, samen met Herman. Ik ben Herman, samen met Robin, een van de coördinatoren van Popronde Breda. En Popronde is een landelijk rondreizend festival, dat elk jaar ruim 40 steden aandoet in Nederland, met een selectie van aanstormend muzikaal talent. En Breda is een van die steden, dit jaar op 16 november. Want hoe moet ik het voor me zien? Treden bandjes op in een café dan of zo? En is dat een soort battle? Het is geen wedstrijd, dat sowieso niet. Dus iedereen mag meedoen en natuurlijk wordt de ene band, als je langs 40 steden gaat, wordt wat vaker geboekt dan de andere band. Maar het is nooit het idee dat er een winnaar uit de popronde kan komen. En optredens vinden inderdaad plaats in cafés en horeca, maar ook op onverwachte locaties. Tattoo shop, de kapper, galerieën, ga zo maar door. Ja, en wat is nou een tip vanuit jullie voor het publiek? Vooral rondlopen en je laten verrassen, want dat is denk ik het belangrijkst. Kijk, alles hebben we geboekt en dat hebben we niet zomaar gedaan. Dat hebben we natuurlijk gedaan omdat we het echt tof vinden. Dus het zou ook een beetje flauw zijn om te zeggen van nou, die is meer de moeite waard dan de ander. Maar wat ik wel in ieder geval wil meegeven is dat er elk jaar hebben we een aantal nieuwe locaties. En daar zijn we altijd heel erg blij mee. En het is ook ontzettend blij dat er steeds meer mensen openstaan om met hun locatie mee te doen aan Popronde. We zitten hier nu bij de nieuwe Koffie bij Teun. Daar is een optreden, heel leuk, midden in de Barones. Verder hebben we aan nieuwe namen De Vriendin. ISM in het Stedelijk Museum in Breda. Café Bel Air. En vergeet ik Bardot, dan nog iemand? Brasserie Bardot, daar vind ik zelf. Daar staat Jan Terlouw Junior en de Nightclub. En daar was ik zelf persoonlijk heel erg blij mee dat ik die band uiteindelijk kon boeken. Want ze hadden maar een heel klein stukje muziek om te luisteren vooraf. En ik vond het echt meteen geweldig klinken. En het past ook denk ik wel heel erg mooi bij de sfeer. Een beetje zo'n jazzclub van de jaren 20. Dus het is leuk dat je dan zo'n band op zo'n locatie kunt zetten. Hopende dat dat een succes wordt en dat het voor die locatie meteen zoiets is van hey, volgend jaar Popronde Breda doen we meer mee, want dat is gewoon een heel erg feest. Dus daar ben ik dan persoonlijk wel heel erg benieuwd naar. Maar het probleem is, wij lopen op die avond overal rond, dus we krijgen er waarschijnlijk zelf vrij weinig van mee. Oké, waar ik zeker even ga kijken is in Café de Speeltuin. Mm-hmm. Daar staat een band die heet The Groove en dat zegt echt helemaal niemand wat. Maar Rude Boy, die ooit in Urban Dance Squad zat in de jaren 80, 90, een van de allergrootste Nederlandse bands ooit, die is daar de zanger van. Dus daar staat Rude Boy, wat denk ik een naam is die echt iedereen van iets ouder dan 30 wel gewoon precies weet wie dat is. Die staat in Café de Speeltuin op 16 november 's avonds. Start to rise, but all is just three, is all we learn.
down your way. And the challenges might rise on down and tell you where to leave your things behind. But oh, this job street is all we learn. Oh no, I want you to take away everything so I can see what I'm left with to burn. Inside, just say maybe, even emotion.
de stad bruist, de straten leven. Ik loop hier op dit late uur. Zeg me waar mijn vrienden zijn gebleven. Goede raad is duur. Goede raad is duur. Ik wil dansen in de kroegen. In de verte lonkt het bed. Morgen moet ik werken, zwoegen. Ik heb de wekker uitgezet. Ik heb de wekker uitgezet. Bekende straten. Niemand vraagt je wat je doet. Zoveel mensen om mee te praten. Maar ik weet niet hoe dat moet. Nee, ik weet niet hoe dat moet. Zal ik hier nog blijven? In de armen van de stad. Een gevoel niet te beschrijven. Met mijn dronken kop op bed. Met mijn dronken kop op bed. Diep in me. De mensen om me heen verdwaast. Kijk ik ze na, waar gaan ze heen? Ach, wat begin je hier op straat? Zo 's avonds laat, hopen dat het beter gaat. Op de gokken, op de tast. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Popcorner Breda. Breda nu. Je weet het meteen.